Goedemorgen, welkom bij deze nieuwe video en je hoort van het Curaçao. Hier zit ik dus verblijven ons mei midden april en je hoort neem ik je even een dag mei. Als eerste zet ik je even mijn kemmeke letten. Dit is mijn kemmeke. Hij is heel mooi blauw. Mooi papegaai, salamander. Dit is mijn bed. Nog wat foto's, een ventilator die heel erg nedig is. En een bureau. Ja, de stier net volle, maar ik ben toch de hele dag boeten. Dus het maakt net uit. Dit is ons keukentje en hier zit ik nou even mijn ontbijtje mee te zien. Oké, ik ben inmiddels omgekomen in de Punda, dat is een beetje het centrum van Willemstad. En ja, ik ben alweer een beetje aan het rondrennen, een beetje aan het chillen. En ik weet net zo goed wat ik dan aan het doen, eigenlijk. Oké, ik heb nu probering om maar de bus naar het strand. Ik ben omgekomen op een Mambo Beach. En Master Saint-Michel wat ik hier vind. Friesland is everywhere. A few moments later. Oké, ik ben spontaan. Mooi het idee kwam om te gaan hutraden. Zie dan. Dit is toch cool? Gewoon hutraden op Curaçao. Woe! Run. We hebben lekker pizza besteld. Woehoe! Lekker. Wij krijgen die knop en de keuken is ik al een soort van skimmakken. En nu chillen we gewoon even lekker op het balkon. You can come at tomorrow. It's fine. Ja. Chill. Ik ga nu mijn pyjama om. En we gaan slapen. Oh ja, ik wil nou trouwens slapen gaan, maar er is één probleem. Want het is super warm, dus de ventilator mat on. Alleen dit ding maakt het echt zo volle loer. Wel te rusten. Bon dia, het is een nieuwe dag. Ik sta ook van mijn huis. Dit is Caspi Babon en ik sta in vaar. Ik heb sinds een auto. Want op dit eiland was echt een auto hebben, dus dan komt ze helemaal nergens. En hij is super mooi. You know. All that I can say was yeah, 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 yeah. My auto. Ik zit nou echt bij een super cute plekje. Ik ken mooi de auto. En ik heb dit besteld. En ik weet net wat het is. Dus ik ga het doen. Oh, dit is heel lekker. Hoe Boet in het restaurantje waar ik nog zit is gewoon een soort pennenborkerij. Echt super cool. Er zit hier zelfs een pauw. Hey. En ezels. En nu heb ik lekker mijn lunch. Een lekkere salade. En limonade. Vet lekker. Woehoe! Nou, de salade die hopiebom. Ik ben nu dus deze video om het editen. En ik laat hem wel even versturen, want dit is echt de enige plak waar ik een beetje oké wifi heb. Dus bij deze sluit ik deze video al. Tot de volgende keer. Like, abonneer.